een gelakte krokodil. Kassian die krokodil gelakt. Volgens mij eentje minder in de dierentuin. Ja, ik wou net zeggen, die hebben net de dierentuin daar. Ja, zie je? Kassian. Alles was donker, dus ik ben heel snel daar. Ilan, Chopin. Ja, oké. Het dier, lekker relaxed in. Denk maar aan de regen. Had hij nog wat onderaan? Moet maar rustig aan. Hè? Had hij nog wat onderaan? Jongens, eventjes, even geen grap hè. Dan spelen we een lekker potje. Dan zit iedereen een beetje lekker voor zich uit te kijken. Nou, dat zal een tijdje duren. Hè? Ja, kom op. Even een beetje bewegen. Volgens mij gaat de booster al zo meteen dicht al maar. Ja, die krokodillen lopen weg, man. Ja, inderdaad. Wat er nog van over is, hè? Ja, inderdaad. Hey, misschien moeten jullie ook die potjo hier vooraan een beetje doen. Waar is Sylvia? Ja, je weet de potjo, hè? Je vader ook, hè? Waar is je vader? Die staat daar. Sas erbij, inderdaad. Joyce erbij. Ja, daar gaan we hoor. Oké. Nog een keer. Roll. Yes. Komt-ie. Ya sore sore Kila samba Oh menare Oh jojare Oh menare Alirasa Oh menare Pugo tira solo ua Ranga tiki Migareta Alirasa Ema bua Yana sini Nama fita
hujan sore-sore bilang sama menarik ojo jadi menarik mari dansa menarik pukul tiba dua kata bimbing di kereta mari dansa lima dua jangan tipu mama beta. Dank u wel.